Nederland doe je beter maken door de verbinding. Dus de Zeeuwse babbelaars naar Den Haag en de Hollandse Haagse hopjes naar Zeeland. Daar ben ik ingerold als oud ondernemer, waar ik een situatie tegenkwam waar ik voor zei, ik moet aan de andere kant van de tafel gaan zitten. Oh, dat is een goede vraag. Een goed ontbijt. Ik hou van goed ontbijten en het liefst dan met heel het gezin op zondagochtend. Daar mogen ze me voor wakker maken. Ja, migratie. Mijn collega's die werken daar dag in dag uit heel hard aan. En het is voor mij natuurlijk duidelijk, we moeten starten met een asielstop. Nou, oneens. Nee, zeker ten opzichte van windmolens en zonneparken. Eens. Cultuur. Goh, dat is een hele goede vraag. Dan wil ik dat programma B&B voor Liefde wel eens een keer kijken, want daar heb ik nou tijd voor. Een kleine groei is begrijpelijk, maar niet de plannen van Zeeland 2050.